Marini. Welkom in Rif Sint Marie nummer 54. Mijn naam is Benjamin Brest, Century 21 Curaçao. En vandaag laat ik u dit fantastische oceanfront huis zien. Kom maar mee. Het huis is gebouwd in een U-vorm. En die U-vorm die omsluit deze prachtige patio. En er zijn twee vleugels, gastenvertrekken en mastervertrekken. Hier de woonvertrekken, keuken, woonkamer, eetkamer. En daarachter zit nog een prachtige zaal voor ontvangsten. En niet te vergeten, een hele mooie bibliotheek. Woonkamer en Porsche lopen vloeiend in elkaar over. Want hier is een grote schuifbuik die beide ruimtes aaneenschakelt. Nu maar eens even kijken waar ik vanavond ga slapen. Hier badkamers en kleedkamers. Even kijken hoe ik morgen wakker word. Wauw. Wat een uitzicht. Heerlijk. Palapa. Zwembad. Ja, en hier die patio. Ja. Morgen stond heeft goud in de mond. Zo, er staan nu geen boeken in, maar er kunnen er een heleboel in. Hier de bibliotheek. Dan kun je op alle gemak je boek lezen of... in je computer zitten, want het is natuurlijk ook een prachtige home office. Met deze schitterende, ja, sala, grote kamer. Waar je buffetten kunt houden, waar je vergaderingen kunt doen. You name it. Zo, en nu gaan we eens even kijken waar de gasten vanavond slapen. De gastenvleugel met hier slaapkamer nummer 1. Slaapkamer nummer 2. Slaapkamer nummer 3. En deze kamer zullen uw gasten zeker waarderen, want die worden net zo wakker als u. Want kijk eens wat een uitzicht. En natuurlijk heeft elke slaapkamer een eigen badkamer en een eigen kleedkamer. En daar is het allemaal om begonnen natuurlijk. De zee. Het heet niet voor niks een oceanfront villa. Ik laat het u zien. Nou, ik zoek toch wel eventjes de schaduw een beetje op, want die zon die schijnt stevig. Oh ja. En dan is hier. Het eigen strand. Even zitten, dan gaan we zo meteen naar beneden om het strand even te bekijken. Nou, het ziet er aanlokkelijk uit. Een zitje. En een bed met een palapa. Nou, ik geloof dat ik de rest van de dag hier maar blijf, want wat wil je nog meer? De horizon, zicht op de horizon, heerlijk briesje. We zijn aan het eind van deze video en ik hoop natuurlijk dat deze video voldoende aanleiding is om te besluiten. Ik ga hier zelf eens een keer een kijkje nemen. Ik laat het u van harte zien. Tot ziens! Net uit de zee, maar even het zoute water eraf spoelen hoor.